De mooiste provincie van Nederland. Zo wordt Friesland neemt. Het maakt het dus grutsk. Maar hoe gaan wij in de werkelijkheid met ons landschap om? En wat voor invloed hebben wij als burger op de inrichting van dat landschap? In Mooi Friesland zorgen wij in samenwerking met Landschapsbeheer Friesland en de Friese Milieufederatie hoe wij onze omjouwing in al zijn verschaat inrichten gaan. Wie vroeger had alles dicht bij huis, je werk, je vrienden, de winkels dat je boodschappen in. Je hoort het al reizen weer volle meer. En dat doe je het liefst in een auto. Maar daarbinnen grutten en naar je diek vernietigd. Zeg maar naar de heer komt die auto die omhoog wordt en de centrale as. En een grutten naar je diek die van Drachten via Donkerbroek uit Drenthe rent. Dit alles zorgt voor grutte verorings van het landschap. Friesland is van oorsprong een wetterprovincie. En jaartijds ging ik het vervier van het grootste pad oer het wetter, liekens met deze scootjes. Ik nou get een grut pad van uw vrachtvervier met grote binnenvaartskippen oer uw kanalen. We verplaatsen u met de trein en zelfs de auto. De auto is vierwij uw favoriete verviersmiddel. Op dit stuit wordt er in Friesland hard werken om de sneldieken te verbeteren. Overal binnen grote bouwputten, die hier bij de heer komt ljouwt. Nieuwsgierig is of de autobestuurder geniet het van zijn omjouwing, als er maar zijn auto terug het landschap raast. Ja, heel veel dingen flitsen toch al voorbij. Waar je bijvoorbeeld wel van kan genieten is een mooi kasteel of iets dergelijks, maar dat heb je in Nederland toch niet. Dat je zegt van ik ben even moe of zo en dan pak je even een ommetje. Ja. Maar dan gaat het niet om van het ene bureau naar het andere bureau te komen, maar even ontspannen. Ja. Maar dat doe je dan omdat dan het uitzicht vanuit die auto oors is of zo? Ja, maar de beleving wordt heel anders. Dat is niet alleen het uitzicht. Het is meer dat je dan ergens naartoe rijdt, maar dat je er dan gewoon een dagje van maakt en dat je dan kijkt wat je tegenkomt. Ja, maar dan kies je ook een andere route als je een dagje weggaat. Zeg maar. Dat kan. Ja, het ligt een beetje aan de omstandigheden. Maar je hebt hier op zich wel mooie stukjes. Het is wel leuk om een keer een binnenroute te nemen in plaats van dat je over de snelweg gaat. Ja, dan had nog eens mijn vrouw gemaakt, hè. Die vindt de binnendikjes wel mooi. Ja? Had ik dan met mijn broer te maken, jongen, Jongersloon, hè, bij Gordik, die wil altijd door de binnendikjes. Die vrouw? Ja. Ik wil ook snel, ik wil wat harder. Ja. Maar mijn vrouw niet. Wat heb je wat spul aan? Nee, geen spul. Nee, die ene keer. Hen reist binnendikjes en waarom sneldik. Ja? Ja, zo doen we dat. En dan moet je nou wat vragen. Ik heb eigenlijk even een lift nodig met Frits. Kan ik met daar maar rijden? Natuurlijk. Ja? Ja, dat hartstikke mag. mooi. Ja, mooi. Sneldieken nemen een soort ruimte in van het wierde landschap en binnen van de natuur verstorend. En voor u als bewoners kan het ook ingrijpend wezen, bij gelijks als je je huis verplaatsen moet, wat er een nieuwe sneldiek onderlopen wordt. In Friesland heb ik aangepraat met Hieke van der Meij. Ze is landschapsarchitect en heeft haar verdiepen in de aanlijst van autodieken. We hebben aangepraat dat ze misschien laten zien hoe de sneldiek hem ontwikkeld heeft. Oeh, de ruiten beslaan. Dat is net handig. Dat is net handig. Dus, even, de geen ja. Hij maakt maar weer uit, want anders is het lood, denk ik. Hey, Hieke, deze sneldieken, die zijn eigenlijk nog net zo heel oud, hè? Nee, deze, nou ik weet net correct hoe oud ik ben, maar de eerste sneldieken die komen van uit de jaren 40 binnen. Die is eigenlijk meer een soort van luxe artikel. Hoe is dat luxe? Nou ja, mensen kunnen hier een auto en die moeten graag eventjes wat harder rijden. Of even zonder vrachtauto's en zonder fietsers op de dik. En daarom ben ik eigenlijk de eerste sneldieken toen we in het Parkways binnen online. Parkways, wat binnen dat? Parkways die waren ik echt in een soort parkachtige setting maken. Dus wie ik een fietspad en wie ik een wandelpad, alle keer apart. Ja. En het was gewoon terug het park
omheen leidt. Dus ik die BM, zeg maar. Ja, het park, zeg maar. Hè, dat we inrichten met BM'en, met bosken, nou ja, met picknickplaatsen. En dat is juist vooral bij alle viaducten. Hè, dus juist vaak dat er hele grote populieren staan. Hè, dat binnen echt accenten in het landschap van jongens, wat een mooie dik. En ja, hoe mooi is dat en wat een vooruitgang. En ja, dat is juist waarom in het landschap. Ja. Maar is dat nou oors? Want ja, bij de dieken niet zo nauw aanlezen. Nou, het Sjenwurg wordt meer zoen naar het omliggende landschap. Wat binnen de kwaliteiten van het omliggende landschap. En in de dik, ik zei in het landschap online worden dat de kwaliteiten van het landschap echt naar voren komen. Okay. Hij is de gang raar in. Dan ben je sneller in. We staan hier eigenlijk bij de naaie Roenwaai om Vriendjes heen. En elke keer dat ik dat ding zie, dan denk ik van waarom maar dat zo breed is, zo groot. Dat kost klauwen voor groen. Ja, nou het is vanzelf belangrijk dat dat er een spoorlijn rint, dat er een kanaal terug in gaat. En daar moet het verkeer oorheen of ondertrog. Dus dat kan op verschillende manieren, maar daar toch heeft wel een soort ruimte nodig. Ja, het kan het oors. Het kan het oors. Nee, dat is het idee van zo'n Roenwaai, dat het verkeer terugstromen kan. En dan, ja, dan moet het er oorheen of er ondertrog. Succesvol Fries exportproduct op dit stuit is het concept Shared Space. Een uitvinding die overal op een vraag met grote belangstelling volgen wordt. In onze provincie zitten de Shared Space plein als paddenstoel nu te groen. Een van die plakken is Siegerswaard, dat een onnoozelijke kruising verhoren is in een shared dwarfsplein. Als we wel wat schruten om zeg maar even bordjes voor te hellen, een voorrang voor te hellen, zebra's erbij. Je verliest wat zekerheid. Maar dat is oude zekerheid en je krijgt nieuwe zekerheid waarom, want mensen passen zich gewoon al. Ja, je kunt steeds dat Shared Space benammen richten is op de ruimtelijke kwaliteit. Op herkenbaarheid voor de mensen, dat het hun plak is, hun plein, dat het net standaard is. Dat binnen voornaamste kenmerken. Dat het dan ook nog eens een keer veilig wordt is natuurlijk prachtig. En dat er langzamer rijden wordt, dat het verkeer goed terugstroomt. Dat binnen, nou ik neem dat maar even bijkomende voordeel. Maar de ruimtelijke kwaliteit is eigenlijk het belangrijkste. In Siegerswaard heeft dit Shared Space plein een hele soort opsmieten. En ze nemen het nu al het dwarfsplein. Vooral bij het Zimmerdij is hier heel gezellig. Je ziet nu wel een viskarren te staan. Er staat over het algemeen er ook nog een patatwijn. En de ijskoopboer staat hier. En de bankjes ben hier eigenlijk al hier bezet. De mensen die beschouwen dat als hun plak nou. En dat is hartstikke wichtig. We zeggen zelfs letter op hun website ons dorpsplein. Dat we dit plak nemen. Voorheen weer het een onnozele kruising en ook nog een gevaarlijke kruising. Die geen namen hier. En dat illustreert wel een beetje hoe de mensen dat hun eigen nemen. Wij zeggen dan wel eens shared space dat jouwt een ruimte voor de mensen. Een van de meest omstreden naaie dieken in Friesland is de centrale as. De diek rint van Dokkum naar Nijengeer, dwars door het bijzondere en kwetsbare coulissenlandschap van het nationale landschap. Van de allereerste plannen af heeft er grut verzet geweest in de onlis van de diek. En verschillende actiegroepen hadden er van alles aan dienen om het zien te houden. Uiteindelijk zonder resultaat. De schrale triest van de tegenstanders is dat er flink geïnvesteerd wordt in het natuurgebied om de diek heen. En bij de onlis wordt heel goed zien naar de inpassing in het landschap. Je bent al je tekening van Centrale As, deze ik? Ja, deze ik, ja. Ja, voor de Centrale As is ik een landschapsplan maken en daarbij is juist heel goed zien naar de verschillende landschappen. En de diek is zo online dat het eigenlijk ondergeschikt is aan het landschap. Dus het voegt zich heel goed in het landschap. Het is een nieuw concept. Nou, eigenlijk wel ja. Het is net zo dat hierbij steeds de diek geaccentueerd wordt, maar steeds wordt er eigenlijk zien naar bestaande landschap. Dat gaat eronder terug. Heel goed inpast eigenlijk. En ja, weinig opvallend. En dat, ja, dat past dan ik wel het beste vanzelf. Want het kost het wel een soort ruimte naar je diek. Ja, en ja, als je dat doet, dan moet het goed inpast worden. Ja. Okay.
om een dik te maken was 100 oprieden meest. Ja. Maar er eigenlijk voor zorgen dat het verkeer goed terugstromen kan. Ja. En dat is net overal aansluitingen heeft. Hier is juist dat 2 wegen zich eigenlijk kunnen kruisen op verschillende niveaus. Maar er is ook nog een plek waar die 2 wegen elkaar moeten maken, omdat mensen van de ene waai op de andere waai komen maken. Dat is vaak een klaverblad of parallelwegen, dus dat kost wel een soort romte. Ja. De komende jaren ontstaan er meer klaverbladen. Al met al nemen de op- en aanritten een grote romte in. Zeker bij dieken die het fjouwerbaans worden en dus geen gelijkwaardige kruising gaan zullen. De veiligheid en de verkeerstroogstroom neemt daar, maar geen ten koste van losskippelijke weerden. Waar ik een soort nodig wordt is verlichting. In onze maatschappij bestaat het juster haast net meer. Met alle verlichting in de openbare ruimte, zoals de dieken, parkeerplakken en stedelijke bebouwing. Maar de echte justere nacht is wat bijzonders. Het gaat om een iets gevoel. Ik moet je kuister Kier Ellens om het te hebben over de magie van dat juster. Ja. Oh, ik val om als ik de horizon niet zie. Nee. In donker. Ja, oké. Nou, we staan hier eigenlijk midden in de nacht vroeger. Ik weet niet dat het bij deze weer, maar ik moest altijd van nacht thuis wezen. Ja, ik kijk. Ja. Dus de nacht die heeft eigenlijk in het collectieve geheugen een beetje, voor mij dan een beetje angstig, negatieve... Nou ja, angstig. Ik had altijd het gevoel van als het zo helemaal nacht is en helemaal donker, dan voel ik veel scherper en dan zie ik eigenlijk, of dan voel ik veel meer van de omgeving. Is de nacht, is dat een thema in de kunst? Ja, absoluut. De kunst gaat natuurlijk altijd over zintuigen, omdat de kunst gaat over wat je eigenlijk bent als mens. En wat je bent als mens kom je te weten door hoe je bijvoorbeeld tot je omgeving verhoudt. En tot mensen, of tot lucht, of tot duisternis. En de kunst is vaak 100% betekenis en geen functie eigenlijk. Dus daarom kun je denk ik tegenwoordig ook de oplossingen voor hebben wij die duisternis nodig? Of wat moeten we ervoor doen om die weer terug te krijgen? Kun je vaak de oplossingen uit de kunst halen. Hoe die oplossingen komen we zo weer om. Eerst naar Ljouwert. De gemeente wil het tal jachtmasten maar 1000 stiks verombrengen. Maar dat gaat net zomaar. Zo vernemen we op een jong bij het weekpanel Bilgaard. Bewoners kunnen daar haar mening uitdrukken. Fijn dat u hier met zoveel mensen naar deze avond bent gekomen. Want het gaat over een belangwekkend onderwerp, hebben wij gemerkt, de openbare verlichting in Bilgaard. Ik zie ook mevrouw knikken dat u het met ons eens bent dat het van belang is. We zijn natuurlijk nu met elkaar heel erg gewend aan heel veel verlichting in de openbare ruimte. Maar we weten natuurlijk ook met elkaar dat die verlichting heel veel geld kost. En de vraag is, wil je wel overal zo vreselijk veel verlichting? Van alle lichtmasten zoals die in Leeuwarden staan, kan 5% weg. En 5% is dus 1000 van die palen. De aanpassing roept een soort emotie op. De oplossing is lastig te vinden. Wat de een goed idee vindt, vindt de oren juist net. Heel veel licht schijnt de verkeerde kant op. Heel veel lichtvervuiling. En ja, als er 's nachts iemand... er zijn van die prachtige diagrammen dat er misschien 1% nog na 1 uur 's nachts loopt in zo'n stad. En moet je dan wel zoveel licht hebben? Mensen houden meer van licht dan van donker. Dus als je het donker maakt, dan krijg je dat het onveilig wordt. Hier staat bij ons in de wijk staat de veiligheid voorop. Dus eigenlijk is er geen enkele lantaarnpaal die weg kan. Dus het liefst houden we ze allemaal hier. Zou het niet veel beter zijn om de Troelsterweg vanaf het Valeriusplein richting Stiens, de fietspadverlichting om en om uit te doen, of weg te halen? Dan heb je meer lantaarnpalen weg dan je in heel Bilgaard hebt. Ik vertel wat het probleem is. Dat wordt gedaan door een ambtenaar die daar zelf niet fietsen. Nou, dat weet ik niet, want Timon is wel ver. Als je daar nou elke dag een ambtenaar langs stuurt die onthoudt wat voor weg dat is. Een ambtenaar die zelf niet fietst, die weet niet wat hij doet. Ze binnen er nog lang net uit in Bilgaard. Eigenlijk wil je meest zijn eigen jachtmast van de door missen. Daarbij speelt het gevoel van veiligheid een grote rol. Plakken die een soort luchtversmarging veroorzaken, binnen vaak grote parkeerplakken, liek als deze bij de Hegesqualle NHL in Ljouwert.
Dit plak is altijd verlichter. Ik al is een keer auto te bekennen. De hele tijd heb je door ruimtelijke kwaliteit van het landschap eigenlijk. De nacht vieren we dat soms wel eens even. Ik vind de nacht eigenlijk ook heel mooi, maar de nacht die verdwijnt eigenlijk hield dit meer. Want het is just, ja, er is eigenlijk geen nacht meer hier. Nee, en dat komt natuurlijk omdat wij steeds beter of allerlei risico's uit willen sluiten. Dus zo'n enge plek in het donker hier verlichten wij de hele tijd, ook als het niet nodig is. Ja. En ja, dat krijgt dus een hele troosteloze, doodse aanzicht. Wat je veel beter kunt doen, is veel intelligenter daarmee werken. En als je op grond van beweging of aanwezigheid van mensen licht stuurt, dan weet je gelijk waar er mensen zijn of waar er dingen te doen zijn. Ja, het is weer de kunst die hier de redding brengt, Daan Rozengaarde. Ja. En die bedenkt dus een smart highway. En die krijgt dus respons uit de hele wereld, omdat het een waanzinnig groot probleem is. En hij heeft er een soort... wat heeft hij dan bedacht? Nou, hij heeft een soort oplossing bedacht dat je dat licht... Nou ja, het eerste wat je hebt is een hele eenvoudige, een soort fosforiserende laag. Als je licht schijnt, dan blijft hij nagloeien. Maar hij is ook bezig met allerlei andere technieken, waarbij als je ijzer over een magneet beweegt, kun je een stroompje krijgen. Daar kun je de auto's ook voor inzetten. Dus dan genereer je je eigen licht wat met je meegaat. Dus waar je bent is het licht. En iemand anders, als die eraan komt, is dat ook licht. Dus je hebt alleen licht waar het nodig is. En je hebt het nodig om te zien waar je heen rijdt en om te zien wie nog meer rijdt. En dan is het opgelost en de rest die mag donker blijven. De N318, de dik tussen Drachten en de Drentse grens, gaat de komende jaren door de kop. Benamen hutriedende vrachtwagens waar je van grote oerleest. Ook de terugstroom van het verkeer is een probleem. De jonkende dik zal er nog volle meer ompast worden. Het gebied wordt helemaal opgraden. Dit is die rare, lange, flauwe bocht. Een hele rare bocht. Hier ben ik ettelijke mensen in je rug teruggegaan. Maar die bocht die gaat er daarnaast niet uit. Mijn eerste afspraak is in het projectbureau dat ik Lies Siegersma en Teun Miedema moortjes zal. Ze binnen beide van het begin al bij het project belutsen. We wilden wat voor omgeving doen. Daarvoor vregen wij een gebiedscommissie. Daarvoor installeren wij dan een commissie die als opdracht van u krijgt van de onderlis van de dik, het gebied eromheen, maar uiteindelijk daar goed uitkomen. Wij vregen dan aan die gebiedscommissie om het gebied mooi een plus achter te laten. En daarvoor is een heel inrichtingsplan daarvoor opgesteld. Wat is nou voor jou persoonlijk de plus van Donkerbroek als just naar de ruimtelijke kwaliteit van het hele proces? Van Donkerbroek vind ik, de dik wordt verlijnd bij Donkerbroek, dus hij komt wat verder van de kom-out lezen en daarmee kunnen we een goede afronding maken van de dwarpskom. Ik een volle betere entree naar het dorp. Nou, je is juist de schetsen van de kerst dan wat meer in het green. Ik aanklaaien, je kent de routes ik wat beter werken aan. En wat mooi is, als je nou straks van het westen komt, want we hebben het verdiept aanlijn, krijg je mooi inzicht of zicht op het dorp en ik het dorp in. Nou is het zo dat de dik hier zonnig langs rint, maar dat is in 2015 is het heel oors. Dan loopt diezelfde dik die loopt iets van 100 meter verderop, maar dat is juist een beetje meer, want dan loopt hij onder het meerveld en dan komen hier al je huizen te staan. En hier komt dus de dik. Dit is het tracé. Dat ze die bij hem nikkel waren. Ja, dat gaan ze alweer al hellen. Nou, daar verderop weer dat hek dat kleed is. Daar wie een boerderij, een lichtboekstal, die gaan ze al brutsen. Dus dit is het hele tracé. Dit wie gewoon al je landschap, bossages, landbouwgrond. En dan komt hier een dik en de meesten die hier vlakbij wonen, die zeggen ja, daar krijgen wij last, hinder van. Ja. Dat jaren we, dat zorgen wij. Wij willen het leeuwen net zien jaren en daarom willen wij graag wat voorzieningen, is dat mogelijk. Oh, en toen hebben we zijn van nou, groenwalden, juist hier volle meer in dit landschap. En dat passen we dan in
in de structuren. Dus in dit coulissenlandschap is dat min of meer die woorden. Dan doen we dat ik zag. Maar zulke grote groenvallen, zus je toch net? Nee, dit is heuger, maar dit is echt om tegemoet te komen aan de hinder. Oké, maar dat is geïnspireerd op de oude structuur. De N-18 zullen volslooien naar de diek worden. Op gruttel plakken 4 baas. Bij Gondwarpen verdwijnt de diek voor een grutpad uit beeld, die als bij Wienwoud en de Himmerik. Ja, tiets wien het zusterdwarpen, Tjemmekeroon, maar de N-18 kan er tussen te lezen. Nou wordt het weer als vroeger. Deze foto's zijn hoe het vroeger weer. Ja. Dus, dat is inderdaad net meer een zandpaan, maar vroeger weer het een driehoeken. Dus de diek komt van Donker. Hier is dat, weer een driehoek. Ja, komt van Donkerbroekau en dan gaan ze terug naar Waant op de Zwaard. Ja. En ook eerst links naar de Himmeriktas 6 maal 2. Nou, en in de latere jaren toen je de diek pas rugtrolletsen 6 maal. En nou ging je hem de kans om er weer een driehoek van te maken. Nou, we beginnen de kans, dat is wel heel mooi zijn. Dit weer een geval van. De grote diek komt natuurlijk rug te lezen. Ja. Komt verder van het dwarpbouw. Ja. Daardoor komt het, wordt het weer meer een wendwarp. En ook kerst hier wat moois creëren inderdaad. Wienwouden wordt nog mooier dan dat er is. Ja, Wienwouden, dat is ook al het accent op wijn. Wij dan altijd, Wienwouden, het wendwarp van Opsland. Ja. Nou, ik denk dat dat nog veel mooier wordt. Het wordt met BM, het wordt weer mooier uitstraling. Nou, dat just naast helemaal weer waarom. We gaan wel een beetje weer waarom naar vroeger. Dus dat is natuurlijk was het Lanen-idee. Dat komt wel weer een beetje naar voren. Dus wat hij onbelangrijk is het echt een plus. Ja, ik vind het een echte plus, maar we kunnen pas rekenen we eind 2015. Oh, ja. Het moet natuurlijk nog wel gerealiseerd worden. Het is mooi deze plannen al leren. Maar je bleef wel de vinger aan de pols houden? Ja, we bleven de vinger aan de pols houden. We zien graag hoe de schouder mij, hoe mooi dat het wordt. Ja. Er wordt de komende jaren flink onder dieken bouwd. Met name de Heek om Ljout zal voor grote verhoring zwargen in het landschap. Waar het aast van Haas naar Heerenveen of Drachtenwol liet Ljout links lezen. En Gondwarpen, liek als Wuddem, Weidem en Duinem, komen op het voortnooien te lezen. Waar dus invloed uitoefening wel op het landschap, maar de onlees van naaien dieken die zal platform creëren moeten. Dit programma laat zien dat de oorhiet de ideeën van de burger daar heel goed bebroeken kan. Dus doch je voordeel daarmee, succes. Orenwieken gaat mooi Friesland over de landbouw. Door de schaalvergrutting in deze sector verhoort het cultuurlandschap in rap tempo. Boerenplaatsen worden grutter en het gas hield iets griener. Wat dreeuwt de Frieske boerenis die kiest voor schaalvergrutting? En hoe kun je de impact ervan op het landschap zo vol mogelijk beheinen? Mooi Friesland over economische vooruitgang in een waardevol landschap.